Alsof het beelden uit een actiefilm wienen. Zo zegt het instatten van de stuurmast bij Hogesmilde eruit 15 juli verleden jaar. De mast gie voor een groot pad verlen en een soort mensen kon een skoft lang een aantal radio- en televisiestuurders maar min ontvangen. Het betondeel is intussen hersteld. Van Utah is er begonnen met het dreigste werk, het plaatsen van een nieuwe mast. Het is vrij specialistisch werk. Het is wel werk wat wij als bedrijf vaak doen. Alleen dit is weer speciaal omdat dit werk is op een toren zelf. Dus je begint al veel hoger dan normaal. En omdat een randvoorwaarde van dit werk was ook om het snel te doen. Want de mensen moeten zo snel mogelijk weer gewoon tv en radio goed kunnen ontvangen. Hebben we gekozen voor een ander soort bouwmethode dan wat we normaal doen. Namelijk met een helikopter. De mast bestaat uit 50 onderdelen van 4 meter het stik. Die worden één voor één naar boven gebracht en vastmaken. Omdat het om zo'n bijzondere klus gaat, is er hulp vanuit het boetelaan inschakelen. De partij die bij betrokken is Heliswiss, die de helikopterpiloten levert. Het is een Zwitsers bedrijf en heel gespecialiseerd in het bouwen van dit soort constructies op hoogte. En zoals je zult begrijpen zal dat in de Alpen komt het vaker voor dan in Nederland. Een team van goed 20 mensen werkt aan de klus. Als alles stik en pleers binnen, dan staat er dagelijks een mast van dik 300 meter. Die wordt hij vastmaken met 2 grote stielen kabels. Het werk met de helikopter moet in erin van deze mannen kleer wezen. De mast wordt dan in augustus weer in gebruik genomen.